Hallo, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video hier op Edeldier. Mijn naam is natuurlijk Jurgen, oftewel Thaldi. En vandaag ben ik weer terug met de spiksplinternieuwe Minecraft idee video. En vandaag gaan we een soort alpine lodge-achtig huisje bouwen. Je ziet het hier al, een van de huisjes die wij hier hebben gebouwd. Dus die ga ik vandaag eventjes voor jullie bouwen. We gaan eventjes kijken. Hier hebben we een mooi huisje kunnen vinden. Een plekje waar een huisje moet. Daar gaan we lekker eventjes aan de slag. Met een huisje bouwen. Het is een redelijk simpel ontwerp. We doen eventjes 1, 2, 3, 4, 5. Doen we hier zo. En dan een pilaar van zo. Dus deze pilaar is in principe 4 hoog. Deze was iets hoger omdat die daar wat lager zat. Maar in principe is die pilaar dus 4 hoog. Dat je een ruimte van 3 en bij 5 hebt in dit geval. Dan gaan we hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En dan zetten we weer een pilaartje neer. Dan gaan we hier ook weer eventjes de balk maken door de sneeuw heen. Geen enkel probleem. En dat doen we hier ook 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En dat is allemaal geen probleem. Nou, dan hebben we dus nog één dingetje te doen. En dat is hier eventjes de boel met elkaar verbinden. En dan hebben we in principe de onderkant van het huis gepland. Dan maken we ook alvast de layout van de bovenkant. Dat is eigenlijk gewoon een heel simpel standaard puntdakje. Want deze stijl is redelijk eenvoudig. Kun je echt super snel bouwen deze stijl. Maar hij ziet er best wel chill uit hier zo in de sneeuw. Dus zeker een aanrader voor iedereen die in de sneeuw een huisje wil gaan bouwen. We gaan hier eventjes spulletjes pakken. Ik ga niet te veel laten zien van wat er hier allemaal al staat. Dus spoilers / YOLO. I don't want to show you yet. Maar ja. Zo. Nou ja, we gaan rustig verder. Dan wat je dan aan begint is eigenlijk hier balken in de hoeken zetten. En die doe je dus 3 hoog maken. En dan kan je in principe... Kan je dit gaan invullen als platform zo van, oké, dit wordt de bovenverdieping, weet je wel. Blablabla, vullen we helemaal in. Zo, helemaal gedaan. En wat je dan wil doen is eigenlijk zo locks neerzetten. Zo, en dan helemaal laten doortrekken, net zo lang dat ze de outlines volgen. Dus zo wil je dat doen. Huppakee, huppakee. Oh, dan zien we alles in beeld. Oh nee. Oh nee. Spoilers. Spoilers. Maar ja, dan heb je dat in ieder geval ingevuld. Dus dat wil je sowieso doen. Dan gaan we hier ook eventjes zorgen dat we de muren helemaal zo invullen met logs. Dus dat doen we gewoon even overal, jongens. Gewoon alle muren doen we zo invullen. La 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 la. La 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 la. Dus ja, dit is eigenlijk een heel... simpel klusje. Nou is dit dus wel een best redelijk klein huisje. Hou er rekening mee. Als je hem groot wil maken, kan natuurlijk ook gewoon grotere afmetingen starten. Nou ja, weet je wat? We willen hier willen we de deur. En hier willen we het raam. Dan zetten wij hier alvast even een blokje neer. Zo, dan kunnen we de deur erin zetten. Want voor de rest hebben we de deur niet echt nodig. Maar wel, weet je wat? Ik pak hem zelf wel gewoon even zo. Huppakee. We willen wel... de glazen. Kijk, kunnen we daar mooi in zetten. Gaan we eventjes zorgen voor wat decoratie door deze muur wat mooier te maken, guys. En dat gaan we gewoon heel simpel zo weer doen. Hier wat fences neerzetten. En zo en zo. En hier kunnen we dat op zich zo doen, I guess. Kan je hier iets neerzetten bij je deur. Of weet ik veel, een brievenbus maken. Whatever flows your boat. En ja, je kan dus heel veel variaties op deze muren kan je verzinnen. Hier kunnen we hem sowieso ietsje anders doen, want het is een andere vorm, ander aantal. Maar je kan het eigenlijk zo gek maken zoals als je zelf wil. Hier wil ik wel even een raam, dat lijkt me wel tof. En dan aan deze kant weer niet. Zodat we een beetje die variatie erin houden. En kijk. Zo en zo, ho, zo. Hup, hup. Kan je natuurlijk ook plantjes voor het raam zetten. Oh, niet daar binnen. Hier zo. Kijk eens aan, hartstikke mooi, hartstikke prachtig. Kunnen we hier
Gaan we het even anders doen, jongens. Doen we een raampje in het midden zetten. Ja, ja. We houden het spannend. En ja, dan kan je eigenlijk zoiets ervan maken. Of anders, whatever you want. Zo, dan hebben we de onderkant eigenlijk wel af. Zo goed als. Je ziet, het is heel simpel om dit heel snel te bouwen. En dan kunnen we de bovenkant gaan maken. Nou, laten we eerst eventjes gewoon lekker de buitenkant hier zo afmaken voordat we het dak gaan doen. Hier plaatsen we allemaal slabs zo tegen de onderkant aan. Hier zo kunnen we dan deze zetten. Tada! Nou, laten we het nog een keertje doen voor als je die kan volgen. Slabs, zo. Ster, ster. En slab en... Tup. Zo, een perfect mooi raampje heb je dan. En dan is het tijd om te gaan beginnen aan het dak van het hutje. En dat gaan we eventjes zo doen. Zetten we zo hier de stairs neer. En dan gaan we hier eventjes de stairs volgen. Nou, we gaan voor een heel standaard dak. Mocht je nou nog een dakkapelletje of zo toevoegen, dan kan dat natuurlijk altijd. Het is maar net wat je zelf wil. Nogmaals, je maakt je eigen feestje van. Helemaal je eigen ding moet je ervan maken. Ik ga hier eventjes zo. Huppakee, huppakee, huppakee. Huppakee, huppakee, huppakee. Huppakee, huppakee. Ik druk elke keer op de verkeerde toets, jongens. En dan wilt hij mijn Pokémon eruit doen. En dat is niet de bedoeling, of course. Niet de bedoeling. Kijk, hier doen we zo'n mooi einde. En dan doen we eventjes zo. Huppakee, dit verbinden. Heel easy peasy peasy peasy. Nogmaals, dit is echt een heel standaard dak. Ik raad wel aan, als je meerdere van deze huisjes gaat maken, is om dakkapelletjes en zo te gaan toevoegen aan je huis. Gewoon om de daken interessant te maken. Of natuurlijk iets gewoon heel simpel. Gewoon een schoorsteen of zo toevoegen. Dat scheelt natuurlijk ook heel veel. Dan breek je het dak ook heel erg op. Want je ziet, dit is echt heel standaard. Maar dit is ook een beetje het type huis dat we hier willen. Dit is echt zo'n typisch alpenhuisje. Moet het zijn van hout. Vandaar dat we eigenlijk alleen maar hout gebruiken in deze huisjes. En het voordeel van dit is het is heel snel te bouwen. En het is ook redelijk simpel om dit in bijvoorbeeld survival of zo te bouwen. Dit zou echt wel een redelijk geschikt huisje zijn voor een survival serie. Omdat het niet heel ingewikkeld is om te bouwen. En het ziet er toch heel erg tof uit. Eigenlijk hebben we het nu alweer af. Dus wat ik nu eventjes denk dat ik ga doen is... nou, stel ik zou hier dus een dakkapel willen maken. Hoe gaan we dat dan doen? Nou, dat doen we dus als volgt. Dat gaan we hier eventjes laten zien. Zo, nou, dan zetten we hier dus ten eerste gewoon zo dak neer. Dat we weten van, oké, ja, daar komt onze dakkapel. Dan gaan we dus eventjes zorgen dat het dak wat er was een beetje wordt aangepast aan ons prachtige nieuwe toevoegingetje. En dan doen we dat zo lekker erbij. Even kijken hoor. Kunnen we dat gewoon... Ja joh, prima. Doen we gewoon zo. Even kijken. Zoiets. Bam. Bam. En huppakee, zo hebben we dat weer ingevuld. Kijk, helemaal niks moeilijks aan, maar dat zorgt er toch voor dat het dak wat leuker wordt. Nou is deze ook perfect in het midden. Dat is misschien niet het perfectste als je echt wat variatie wil creëren. Dan kan je misschien beter ergens anders doen. Maar op zich, het zorgt er wel voor dat je dak wat minder saai is, wat minder recht is. Nou, als je dan nog een schoorsteen zou toevoegen aan de andere kant, ja, dan zit je natuurlijk helemaal gebakken. Kijk eens aan, hartstikke mooi, hartstikke leuk. En ja, dat is eigenlijk het hele huisje, jongens. Het is hartstikke simpel om zo'n huisje te bouwen. Mocht jij hem nou zelf willen bouwen, je weet nu hoe het moet. Het is natuurlijk wel ideaal voor survival of zo, maar hopelijk vonden jullie het weer een leuke video. Vergeet niet even een duimpje omhoog te doen. Laat ook even in de reacties achter wat je allemaal nog meer wilt zien in deze Minecraft Ideeën serie. Vergeet deze video niet te delen met je vrienden. En als jij dit gaat gebruiken in jouw Minecraft wereld of op je server, vergeet dan niet even de foto te tweeten naar @edeldier. Linkje staat in de beschrijving. En tot de volgende keer. Dus misschien kunnen we even snel een caveje maken waar we in zitten. Oeh, dat is om te smelten. En ik zie een lucky block. Ik ga ik maak hier een cave. Ja, oh, wacht, ik ga gewoon even inzitten. Jongens, dit is een team. Dit is een team. Die walvis. Die walvis. Die walvis is niet zomaar een walvis. Oh, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video hier op Edeldier. En natuurlijk weer op Pixel Realms. Want wij zijn er weer met UHC aflevering nummer 2. We zitten natuurlijk weer in onze prachtige grot.